Vooroordelen, die heb jij niet, toch? Vooroordelen heeft iedereen. Want wat zijn vooroordelen? Dat is eigenlijk gegeneraliseerde kennis over groepen mensen. Dus je doet je hele leven lang doe je kennis op over groepen mensen. Vanuit je opvoeding, vanuit je ervaringen op school, buitenschool. In de media krijg je allerlei informatie. En daardoor ga je die informatie koppelen aan groepen mensen. Dat zijn stereotype beelden. En als die stereotype beelden negatief zijn, dan zijn dat vooroordelen. Nou, die vooroordelen heeft dus iedereen. En is dat een probleem? Nou, vaak niet. Want eigenlijk heb je ze ook nodig om snel informatie te kunnen ordenen of situaties te kunnen inschatten om te weten hoe je kunt handelen. Bijvoorbeeld als je ergens op straat loopt en je ziet iemand die er gevaarlijk uitziet, dan weet je meteen, ik moet zorgen dat ik wegga of op een andere manier gepaste actie onderneem. Dan is een vooroordeel eigenlijk heel erg nuttig. En dus het is een nuttige functie van ons brein. Maar er kunnen ook situaties zijn dat het minder nuttig is en dat het eigenlijk tot negatieve effecten leidt. Ik doe vooral onderzoek in het onderwijs en daar zie je dat vooroordelen negatieve effecten kunnen hebben op de ontwikkeling van leerlingen of studenten. We hebben daar een model voor wat laat zien hoe dat werkt. En je ziet dus dat het eigenlijk gaat via de verwachtingen die je als onderwijsprofessional hebt van leerlingen of van studenten. En die stereotype beelden of vooroordelen, die beïnvloeden eigenlijk hoe jij kijkt naar een leerling of naar een student die hoort tot de groep waarover je vooroordelen hebt. En die leerling of student die merkt dat. Want je kunt vooroordelen niet communiceren. Mensen zien aan jouw non-verbale signalen, aan hoe lang je ze aankijkt, hoe vriendelijk je kijkt, welke vragen je stelt. Daar zien mensen aan welke verwachtingen dat je van hen hebt. En denk zelf maar eens als je kijkt naar een collega of je leidinggevende of iemand in de familie. Jij hebt een idee over wat zij van jou vinden. En dat idee krijg je op basis van allerlei subtiele signalen. En zo werkt dat in het onderwijs ook. En we weten dat dat dus inderdaad negatieve effecten kan hebben. Een paar voorbeelden uit onderzoek. We weten bijvoorbeeld in het voortgezet onderwijs dat de vooroordelen die leerlingen hebben ten aanzien van immigranten samenhangen met de vooroordelen van de favoriete leraar. Ook weten we dat wanneer een leraar het vooroordeel heeft dat science meer iets is voor jongens dan voor meisjes, dat het zelfbeeld en de intrinsieke motivatie van meisjes voor science minder is. We zien ook dat als gymleraren een negatieve houding hebben ten aanzien van overgewicht, dat invloed heeft op de lichaamsbeweging van zijn of haar leerlingen. En tenslotte, waar meer onderzoek naar gedaan is, zien we dat als er vooroordelen zijn ten aanzien van de etnische groep waar leerlingen toe behoren, dat je effecten ziet op de CITO-scores van rekenen en begrijpend lezen van leerlingen. Nou, die CITO-scores, vooral op rekenen en begrijpend lezen, zijn de basis voor het schooladvies. En je kunt je dus voorstellen dat die vooroordelen dan een langdurig effect hebben op de mogelijkheden voor schoolsucces van de leerlingen. Nou, en ik doe dit college gelukkig niet alleen. Mijn collega Kennedy zal iets meer vertellen over zijn ervaringen in zijn schoolloopbaan. Mijn eerste bewuste ervaring met vooroordelen had ik op het moment dat ik in Nederland kwam studeren. En ik dacht daarbij goed voorbereid te zijn, doordat ik wist waar dat Rijn Nederland binnenkwam bij Lobith. De jaargetijden had ik keurig netjes uit mijn hoofd geleerd. En ik kende de grondsoorten veen, lus, klei en zand. Dat voldoende zou zijn. En desondanks merkte ik dat ik niet voldoende kennis had. En mijn medestudiegenoten eigenlijk ook niet. Want die hadden een variëteit aan beelden over mijn achtergrond, wat mijn inziens niet klopte. Dus eigenlijk tot zover de overeenkomsten tussen onze twee onderwijssystemen, dat niet cultureel responsief was. Wij wisten niet genoeg van de achtergrond van elkaar en het onderwijs sloot dan ook niet volledig aan op onze referentiekader en achtergrond. Nou, in de voorbeelden uit de klas, daar had ik niet zo veel last van. Wat ik eigenlijk veel erger vond, was op het moment dat je op een roltrap stond in een groot warenhuis, dat iemand dan de tassen wat steviger vastpakte. Of op een zaterdagavond, als je dan met je collega-studenten naar de disco ging, dat je als enige werd gevraagd naar jouw pasje. Dat waren de dingen die dan op dat moment echt pijn deden, maar wat ik wel aan de kant kon zetten.
Nou, en later in je carrière, als je les gaat geven als enige docent met een migratieachtergrond en je zit op een ouderavond op ouders te wachten en dan komt een koppel binnen die eigenlijk even hard weer het lokaal uitgaat, omdat ze op zoek zijn naar meneer Tielman, terwijl jij dat bent, dan zet het je wel even te denken. Al ben je dan ook blij dat de leerlingen eigenlijk nooit iets verteld hebben van jouw achtergrond. Dus blijkbaar was het meer stereotype beelden van de ouders dan de leerlingen. Of het andere voorbeeld, dat je staat te kopiëren, dat men ook denkt van, goh, die conciërge heeft wel veel werk vanavond. Nou, gelukkig kun je dat heel makkelijk ook zeg maar naast je neerleggen. En toch, in mijn huidige positie, waarbij je dan ook onderzoek doet, spreek je wel eens een grote zaal toe. En toch gaat er een fractie van een seconde dat je denkt van, hoe word ik hierbij gezien? En dat doet dus wel iets met de mens. De voorbeelden die Kennedy noemt hangen veel samen met zijn afkomst, zijn achtergrond. Maar er zijn veel meer kenmerken waar mensen vooroordelen over hebben. Soms hoor ik wel eens mensen zeggen van, oh, maar diversiteit, dat speelt niet bij ons. Want wij hebben een hele homogene groep. Wij hebben weinig mensen met een andere huidskleur. Maar dat is natuurlijk maar één aspect waar mensen op verschillen van elkaar. En het diversiteitsvlechtwerk van Movisie, die brengt dat mooi in beeld. En er zijn dus heel veel kenmerken waarop mensen verschillen. Bijvoorbeeld financiële situatie. Armoede heeft veel effecten op mensen en hoe zij kunnen leven en hoe zij zich ontwikkelen. Maar ook gezondheid, ook de sociaal-economische status, de opleiding die mensen hebben gehad. Dat zijn allemaal kenmerken waarop je jezelf zou kunnen beschrijven en waarop iemand anders zich anders omschrijft. En door die verschillen, die diversiteit op al die verschillende kenmerken, over al die verschillen kunnen mensen stereotype beelden of vooroordelen hebben. En in het onderwijs gaat het nu heel veel over inclusie. En de oorspronkelijke of meer de smalle definitie van inclusie is eigenlijk kinderen met een beperking in het regulier onderwijs houden. Dus dan is de focus eigenlijk heel erg op gezondheid. Maar de laatste jaren gaat het steeds meer naar een focus op de sense of belonging. En de sense of belonging is eigenlijk dat iedereen zich geaccepteerd en gewaardeerd voelt en erkend voelt zoals die is in een sociale groep. En daar werkt nu het hele onderwijs in alle sectoren enorm aan om iedereen zich erbij te laten voelen. En dat geldt niet alleen voor leerlingen of studenten, maar ook voor medewerkers. En ik hoop dat je het herkent in je eigen context, in je eigen werk of in je eigen familie of wijk. Dat daar aandacht is dat iedereen, hoe die ook is, op welk aspect van het diversiteitsvlechtwerk dan ook, erbij hoort. Je weet nu best veel over vooroordelen en je weet ook dat je ze zelf hebt. Maar wat kun je nou doen om negatieve effecten op anderen te voorkomen? Nou, wat in ieder geval niet helpt is een korte interventie, er even kort op letten of proberen om vooroordelen niet te laten merken. Want zoals ik al eerder zei, je kunt het niet communiceren. Omdat dat op impliciete, hele genuanceerde manieren gebeurt, waar je jezelf niet eens van bewust bent. Dus als je vooroordelen hebt, dan zal die ander dat merken. Wat helpt om die vooroordelen zelf echt aan te pakken, is vooral je kennis vergroten van groepen waarover je merkt dat je vooroordelen hebt. Dus je merkt dat je negatief denkt over bepaalde groepen, lees er eens iets over. Of ga eens in gesprek met mensen die tot die groep behoren. Probeer je te verplaatsen in hun perspectief. Als je dat soort dingen doet, dan wordt jouw beeld genuanceerder en ga je mensen ook meer zien als individuen dan als leden van de groep waar je de vooroordelen over hebt. Dat zijn belangrijke dingen die je eigenlijk zo zou kunnen doen, maar het start allemaal met bewustwording. Dus eerst moet je merken dat je vooroordelen hebt en ook merken dat je daar iets aan wil doen. Daar start het mee. Dus om kort samen te vatten, ten eerste word je bewust van je vooroordelen, over welke groepen denk je negatief. Ten tweede, ga met een open en nieuwsgierige houding naar mensen van die groep toe en vergroot daarmee je kennis en begrip van die mensen. En dan kun je echt vooroordelen goed aanpakken. In mijn onderzoek naar superdiversiteit in het mbo merkte ik ook dat vooroordelen een rol spelen. Het mbo zou je kunnen zien als een prima afspiegeling van een cultureel diverse maatschappij.
Het is niet alleen in de leerlingenpopulatie divers, maar ook de docentenrollen, docentenachtergronden en de verschillende niveaus onder andere. In de klas met 27 studenten, met 12 verschillende nationaliteiten, heb ik gemerkt dat docenten ook stereotype beelden hadden van hun studenten. Zo werd er genoemd dat studenten van een bepaalde groep, de jongens altijd macho-gedrag vertoonden en de meisjes logen om geen gezichtsverlies te lijden. In verder onderzoek heb ik gezien dat die docenten die beelden niet altijd zeg maar, hadden vanuit eigen ervaring, maar soms ook van horen zeggen. En de studenten die hadden zelf ook natuurlijk stereotype beelden van de docenten. Nou, dit onderzoek triggerde mij om verder te gaan kijken naar wat docenten aan spanningen ervaren bij het lesgeven aan zo'n cultureel divers mbo. En de resultaten lieten zien dat er 5 typen spanningen te onderscheiden waren. De spanningen waren respect, rechtvaardigheid, persoonlijke autonomie, diversiteit en gemeenschappelijkheid en professionele houding en ethiek. Naast de 5 spanningen hebben we ook gekeken hoe zeg maar, de kennisvaardigheden en attitude van docenten daarbij een rol speelden. En wat we hebben geconstateerd is dat naarmate de docent meer kennis had van zeg maar, de achtergrond van de studenten, ervoer die minder spanning. Ook op het moment dat een docent een wat meer open houding vertoonde, had hij ook weinig last van spanning. En we hebben ook laten zien dat je docenten niet op één hoop moet gooien op het gebied van ervaren van spanningen, maar dat er 3 verschillende profielen van docenten te onderscheiden zijn in de mate waarin ze spanning ervaren. Eentje die redelijk gespannen was, andere weinig gespannen en een relaxte groep. Dus over de gehele linie valt het eigenlijk wel mee met de spanningen. De resultaten van dit onderzoek kunnen we ook breder trekken. Immers meer kennis leidt tot meer begrip voor degene die tegenover je staat. Dat geldt ook voor een open houding. En je bewustzijn beïnvloedt je handelen. Zoals zo vaak zo mooi gezegd wordt, diversiteit heeft te maken met uitgenodigd worden op een feestje. Maar bij inclusie wordt degene ook nog ten dans gevraagd en mag mee bepalen wat voor muziek gedraaid wordt.